Wat een elend, wat een pech. Maar in 2006, toen was het echt. Er is me gevraagd om even 2 hoogtepuntjes van mijn vriendschap aan u te vertellen. En dat ga ik nu doen. De bus op zondagmorgen opgepakt door een aantal Tempeleers op een verlaten landweesje en gebracht naar een geheim adres. Moest ze dan een keer het grootste eten krijgen en een lekker eeltje drinks voor de zenuwen. En dan gaan ze vanuit dat geheim adres naar de statie toe. En dan maakt zijn kennis met de andere Tempeleers, wel nog steeds met de masker op, dus die hebben nog geen enkel idee wie of wat ze is. En na verloop van tijd vertrekt de cortège dan vanaf de statie naar Maastricht toe. En dan is ze weer goed over de Schoenouwbrug en dan gaan ze daar richting de Grote Staat. En dan komen ze al allemaal bekenden tegen, maar ja, dat is natuurlijk de koop op, dus ze herkennen het als het goed is toch niet. Maar ze vragen dus natuurlijk wel af, wie zou het zien, hè? En dan gaan ze door de Grote Staat en dan wordt steeds meer lui, nog meer lui, nog meer lui. En uiteindelijk komen ze dan op de Meijert. En dan eindigt die cortège op de Meijert. De bus nog gaan verkleed in dat pakje wat ze aan hebben. Ze moeten zich helpen om van de auto af te komen. Dat is niet makkelijk. Er wordt door de kachelpiepers geëscorteerd naar de mansard. En daar moesten ze dan rustig op een stoel gaan zitten. Want ze gaan nog afscheid van de voorganger. Adrenaline steeg tot een enorm hoogtepunt. Zweten, terwijl het misschien maar 3 graden is. En de huurs van alles zeggen en de wits. Nu gaat het gebeuren. En dan gaat de kop eraf. En eindelijk kind ze dan rennen, springen en die bekend maken aan het volk van Maastricht. En dan stonden er een man of 10.000, 12.000 dingen zo. En de eerste keer tot ze dan zo'n goede beveiliging niet gehad, dat is de summen. Krijg je een verseersel, het chabeleer, de scepter natuurlijk en ook de muts. En als die muts dan eindelijk op hebt, dan is het klaar. Nou, dat was het eerste chique moment van het prinsschap. En we gaan vandaag even kijken naar het tweede chique moment. Het tweede hoogtepunt is zo meteen het einde van de vastelavond. Het aflaten van het moorswief, het inleveren van de mut, het afgeven van de scepter, de goeiste witte hijsen in het volk. Het Maastrichts volkslied wordt gespeeld op trompet. En dan is het gedaan. En dan denk ze, is dat jammer? Zeker is het jammer. Maar wie de Pruisen zeggen, alles had een einde, nur die worst had zwaai. En dus dat alles moet erin komen. En een schoener eind, als hij zo in een bak van weer stond en te kijken over de vrieten van weg, die wat dan gaans gevuld is, hoe af en toe een rotje wordt aangezogen of een vreugdevuurtje, hoe de zatenharmonieën het moorswief begeleiden als ze wordt afgehaald. Ja, dat is toch wel het tweede, of misschien wel het eerste, ik weet het niet, maar de 2 hoogtepunten van een prinsschap.